ZVL. Omroep ZVL. Sommige mensen zijn al blij dat ze 1 keer in hun leven een marathon kunnen voltooien. En anderen lopen er zomaar een paar. Maar de Tenneuzense Erik doet daar nog een schepje bovenop. Hij loopt zaterdag tijdens de Marathon Zeeuws-Vlaanderen zijn 55ste marathon. En daar is hij bescheiden over. Maar toch ook wel trots op. Ja, ik ken mensen die er over de 100 gelopen hebben. Maar ja, ik kijk dan naar mezelf, naar mijn tijden. Van die 54 uur gelopen heb ik er 14 onder de 3 uur gedaan. En eentje zelfs net onder de 2:40. En die snelste liep hij in Apeldoorn op 5 februari 2000. En dat was pas zijn eerste marathon. Als aandenken liet hij hem tatoeëren op zijn been. En hij weet nog heel goed hoe het hem toen afging. Ja, ik ging er gewoon blanco in. Ik zou wel zien. Ik wist dat ik goed zat, met mijn duurlopen ook. En daar rolde een fantastische tijd uit. En de ambities van Erik zijn wat afgeschaald voor zijn aanstaande 42 kilometer en 195 meter. Het is vooral genieten en finishen. Mensen vroegen naar een tijd, maar die tijd laat ik een beetje in het midden. Ik heb een duurloop gedaan, ik weet wat ik kan. En als ik een voorzichtige gok mag doen, tussen 3:50 en 4 uur. En dan ben je heel tevreden? Ja. Niet meer dat sneller, dat hoeft niet meer. Ik vind het ook fantastisch dat Zeeuws-Vlaanderen weer eens een marathon heeft die echt op de kaart staat. Wat is er zo mooi aan de Marathon Zeeuws-Vlaanderen? De natuur, de buurtschappen waar je komt, de zeedijk allereerst, of het begin of op het eind. De ambiance onderweg, ja, de geweldige voorzieningen onderweg, de organisatie, daar mag ook wel een pluim aan gegeven worden hoor. En voor wie denkt dat de 55ste marathon zijn laatste gaat zijn? Ik heb nu een jaartje stilgezeten in 24, maar ik heb de draad weer opgepakt, dus de kustmarathon komt er ook aan. En de bedoeling is voor 26, praat ik even vooruit. Dan wil ik Apeldoorn weer doen en dan ja, misschien Amsterdam nog een keertje. Het is heel leuk om te doen. Dus het geeft weer kick als je daar bord 40 kilometer staan en vooral dat voor het laatste kilometer. Ja, dat is geweldig. ZVL. Omroep ZVL.